Henk de Jong, de Graafschap ligt uit de beker. Eerste ronde al tegen Kozakken Boys hier in Werkendam. Wat voor woorden zou jij geven aan deze avond? Nou, het is een hele vervelende avond. Maar het is eigenlijk een repeterend verhaal. Hè? Dat je, wat hebben we weggegeven? Eén kans voor mij in de 108e minuut of zo. Dat was die bal die man van Mark Diemers die Agiel tegenhoudt. Verder geen kans. En zelf krijg je kansen. Een aardig wat kans, hè? Die moet je gewoon binnenschieten. En dat is in de competitie, maar dat is nu ook in de beker weer. Hè? Zij spelen heel compact en dat is ook hun goed recht. Maar ja, dan moet je de kansen die je krijgt, moet je benutten. En dat hebben we niet gedaan. Ja, hard natuurlijk. Je ziet elk jaar dat de ploegen uitvliegen, maar ja, dat wil je zelf niet zijn. En dat gebeurt dit jaar wel. En dat mag niet gebeuren, maar waar het aan ligt, we maken de kansen niet af. En dat is het probleem vandaag. En dan maak je jezelf het heel, heel lastig en dan... Dan eindigt het in penalties en dan weet je dat je kan verliezen. Dat is 50-50 dan. Profs tegen amateurs. Natuurlijk is het altijd lastig. Dat zie je ieder jaar opnieuw. In de beker, dat er verrassingen zijn. Is dit toch, vind jij, een afgang voor de Graafschap? Ja, ik vind het wel een afgang. Ook de manier waarop ik zeg, de kansen die we krijgen, moet een keer veranderen. Kijk, van tevoren weet je dat dit een hele moeilijke avond wordt. Ze hebben vorig jaar van mijn Helmondsport met 3-0 afgeveegd. Zij zijn tweede geëindigd achter Jong AZ. Dat zijn gewoon goede ploegen. En dan weet je van tevoren dat je het lastig krijgt. Dan komt het publiek erachter staan. En dan hebben ze gelukje met die vrije trapper of daar erin. Ja, en dan laten we het liggen. Het is gewoon een slechte zaak. Ook omdat ik vind dat de beker gewoon een prachtige affiche is om daar ver in te komen. En ja, wij het volle stadion bij ons thuis natuurlijk kan iedereen pakken. Dus het is gewoon een hele slechte zaak. Dan stap jij als eerste naar voren, zei Henk de Jong ook zojuist. Een aantal anderen wilden blijkbaar geen penalty nemen. Dat is toch gek? Ja, nou, ik kan alleen voor mezelf spreken. Ik wilde gewoon een penalty nemen en het liefst de eerste. En, ik dacht dat ik hem zou scoren, maar de keeper pakte hem. Nou, dat was die jongens die wouden vanavond geen penalty nemen. Dat vind ik jammer. He, dat zie je ook een beetje terug in kansen benutten. Verdorie, brutaal zijn, potverdomme die bal. Ik neem de panels en ik schiet ze binnen, klaar. Zit ik nog wel in de wedstrijd, niet in de wedstrijd, ik schiet die bal binnen. Nou, dat zie je ook een beetje met het afmaken van kansen. Daar moet wat aan gebeuren. Dit is zonde.